We zijn heel druk bezig met studiowerk. En ja, toen ik begon was het natuurlijk 14 jaar. En we zijn vooral zoekend, echt zoekend naar iets wat echt bij me past. En ja, echt goede liedjes. Ja, goed, als je 18 bent dan zing je toch over iets andere onderwerpen dan dat je 14 bent. Als je begint. Maar ja, ik heb het heel druk. We zijn bezig met een nieuw album. En ja, daar werk ik nu met een aantal mensen aan. En ja, mensen die wat liedjes voor me schrijven. En dat doe ik samen met Jan Zwarteveen, zeg maar, die mijn eerste album ook veel songs ervan hebben geschreven. En ja, buiten dat doe ik ook mijn opleiding. Mijn opleiding volg ik nog tot volgend jaar juni. En nou, dan ga ik het tot januari iets rustiger aan doen qua uitbrengen. Dus dan doen we wel de optredens en het maken, de muziek in de studio. En dan langzaam aan januari naar juni weer een beetje uitsmeren. Om dan weer te kijken of we dan weer wat uit kunnen brengen. Wat is er veranderd? Nou ja, ik ben natuurlijk nu 18. En daar passen de onderwerpen zich natuurlijk aan vast. Want ja, het verschil is natuurlijk gewoon dat je nu hele andere dingen meemaakt. En ook over andere onderwerpen wil zingen. Kijk, verliefdheid zal nog wel heel lang blijven zingen. Want dat is nou eenmaal de nummer 1 hit geweest tot nu toe. En ja, nou ja, en verder zijn we echt wel een beetje aan het zoeken naar iets wat bij me past. En we hebben daar al wel verschillende stukken voor gevonden. En dan even wat anders, Cel. Je bent druk bezig met school. Wat voor studie doe je op het moment? Ik doe detailhandel. En dat heb ik een jaar gevolgd. En dat ga ik tot juni nog een jaar volgen. En ja, dat diploma dat wil ik gewoon halen. Want ja, ik denk, als je A zegt, dan moet je ook B zeggen. Zeggen mijn ouders. En nou, goed, daar hou ik me dan maar aan vast.